Welkom op de Wiskunde-academie. In het volgende stappenplan geven we even kort een overzicht van welke stappen je doorloopt wanneer je dus zoekt naar een oplossing van een ongelijkheid met behulp van gegeven grafieken. Het grafisch oplossen van een ongelijkheid. En daarvoor krijgen we de volgende figuur met de functie f, de kwadratiefunctie f en de lineaire functie g. Nou, belangrijk, de snijpunten zijn essentieel. Die geven de grenzen aan van het gebied waarbij de twee functies ongelijk zijn. Dus los allereerst altijd de gelijkheid op. Dus daarmee te starten, die kan je gewoon aflezen. Namelijk het eerste snijpunt vind je bij x is min 1 en het tweede snijpunt vind je bij x is 2. Dus fx en gx, of fx is gx, geeft dus twee oplossingen. X is min 1 en x is 2. Nou, teken het interval of teken de intervallen. Dus maak even een x-as en geef gewoon even aan de twee punten die je gevonden hebt waar ze gelijk zijn. Geef vervolgens aan, oké, waar is fx nu groter dan gx? En dit kan je natuurlijk grafisch bekijken. Fx ligt boven gx, of f ligt boven g, en de gebieden daarbuiten. Kortom, het gebied aan de linkerkant van het eerste snijpunt en aan de rechterkant van het tweede snijpunt. En teken dit dus even netjes in een klein tekenschemaatje. Nou, vervolgens kan je hier dus je antwoord aan afleiden. Nou, het antwoord is dus in dit geval of het ene gebied of je zit in het andere gebied. Je kan nooit in beide gebieden tegelijk zitten. Dus schrijf het eens apart op. Nou, fx is groter dan gx. Essentieel dat je dat opschrijft. Geeft als oplossingen dat x is kleiner dan min 1 of x is groter dan 2. En hiermee heb je een volledig antwoord gegeven voor het oplossen van deze ongelijkheid. Nou, hopelijk heb je hier weer een beetje overzicht hoe dit netjes werkt. In de volgende video gaan we ook kwadratische ongelijkheden zonder plaatjes oplossen. Dus dat je dus alleen maar de formule krijgt, hoe ga je daar dan mee te werk? Tot in de volgende video.